Goedenavond, welkom bij Zondag met Lubach. We gaan beginnen met nieuws uit de regio. Sint Maarten en de andere eilanden in de regio zijn getroffen door orkaan Irma. De zwaarste die ooit in het gebied is gemeten. Irma. Orkanen hebben nog altijd van die traditionele namen. En dat is maar goed ook. Want als het aan hippe bakfietsouders zou liggen, dan kregen we een orkaan met de naam Vlinder of Storm. En dan denkt iedereen dat het wel meevalt. Maar even serieus, en ik weet dat dat bij mij nooit enig effect heeft als ik even serieus zeg, maar even serieus. Wil je de slachtoffers van orkaan Irma helpen? Dat kan. Ga dan wat geld storten op Giro 5125 van het Rode Kruis. Het bedrag dat jullie storten zal worden verdrievoudigd door Treintje Oosterhuis. Dankjewel, Treintje! Dan, van treintje naar vervoer. Ik wist even geen bruggetje, dus dan maar even zo. Het is druk op de weg. Het was weer lekker ouderwets vanmorgen op de Nederlandse snelwegen. Kilometer na kilometer, opgepoetst staal dat dicht op elkaar naar voren kruipt. Opgepoetst staal dat dicht op elkaar naar voren kruipt. Damn. Zelden ben ik zo geil geworden van filenieuws. Ik ben benieuwd hoe die verslaggever 's avonds thuis komt. Schat, ik heb zin in boterzachte gehaktballen. Die met hun tedere huidje in de warme jus liggen te soppen. Oh, was het weer zo'n dag op je werk? Oh ja. Ja. Nou, files dus. Voor dat traag kruipend staal is er nu eindelijk een oplossing. Het idee is dat iemand niet meer in de spits verschijnt, waar hij dat voorheen wel deed, op de A27. Vervolgens krijgt hij maximaal 3 maanden een beloning van maximaal €4. En vervolgens in de periode daarna, tot eind februari, kan de deelnemer sparen voor abonnementen op tijdschriften of kranten en dergelijke. Oh ja. Oh, raad eens wie er de afgelopen maand een keer de file heeft gemeden en zelf nog €1 heeft moeten bijleggen. Deze jongen. Ja hoor. Oh. Nou. Maar niet alleen op de weg is het druk. Ook op het spoor wordt deze maand topdrukte verwacht. De NS is daarom begonnen met een proef. Nooit meer letten op vertrektijden, omdat er toch iedere 10 minuten een intercity vertrekt. Spoorboekloos rijden noemt de NS het. Spoorboekloos rijden. Godzijdank. Man, wat zal ik blij zijn als ik eindelijk mijn spoorboek thuis kan laten. Ah. Sta je daar weer op een winderig station met een fakkel en een monocle te zoeken wanneer de eerstvolgende sprinter vertrekt naar Veenendaal de Klomp? Zo herkenbaar. Maar spoorboekloos rijden, dat houdt in dat de treinen elke 10 minuten vertrekken en je dus minder lang hoeft te wachten. Dat klinkt goed. Maar je weet, dit is de NS. Dit gaat fout. Gedupeerde reizigers, kom er maar in. Ik vind het echt fantastisch. Ik sta net te kijken en normaal moet ik een kwartier wachten, maar nu is het gewoon in één keer door. Nou, dan hoef ik niet te stressen om op tijd bij de trein te zijn. Ik reis elke dag van Amsterdam naar Eindhoven voor mijn werk, dus hoe vaker, hoe beter. Ja, oké, dit is allemaal goed geregeld. Maar wie zijn er weer de dupe? Precies, de mensen die graag zeiken op de NS. Hè? Wat moeten die nu? Typisch weer de NS, hoor. Kom ik aan op het perron, staat er een trein. Dus ik stap in, allemaal zitplekken, rijdt die weg, op tijd. Had ik mooi mijn aansluiting te pakken. Dus ik bereik mijn bestemming, kom ik aan bij mijn fiets. Wat denk je? 2 harde banden. Nou, ben ik maar naar huis gefietst. Ja. Kun je er wel druk om maken, maar je hebt er toch geen invloed op. Dus... Nou, was iedereen dan blij? Nee. In Vught tussen Den Bosch en Eindhoven zijn ze niet blij met nog meer treinen per uur. Hoeveel vaker gaan ze dicht? Ze gaan bijna het hele uur dicht. We hebben hier spoorwegovergangen, die zijn 45 minuten per uur dicht. Wow. De nieuwe trein is dus een soort ijzeren gordijn dwars door Vught. Waardoor hele families verscheurd raken. Ja, mijn lieve tante was destijds boodschap aan het doen aan de andere kant van Vught. En toen werd net een nieuwe dienstregeling ingevoerd. Ik heb er nooit meer gezien. Oh, nee. Nooit meer. Oost-Vught, de Vlasmeerse straat. Er wandelen mensen op weg naar de action. Nou goed. Over het spoor, over de intercitytrein. Omdat ze soms in de ethos... soms ook in de kruidvat willen zijn. Vond je dit een leuk filmpje? Gefeliciteerd, dan heb je goede smaak. Blijf lekker hangen, kijk nog even wat andere video's en vergeet je niet te abonneren. Meer zien? Ga naar npo3.nl/Zondag met Lubach.